En het inheemse platform ESHV, de Amazonepartij Suriname, Alchemia Foundation en City Sranang hebben gisteren de sterfdag van de vrijheidsstrijder Bartolina Sisa herdacht. Sisa was een vrijheidsstrijder van Bolivia die in 1782 op wrede wijze is vermoord door de Spaanse kolonisten. Sisa en haar echtgenoot Tupac Katari hebben in 1781 hard gestreden tegen de koloniale overheersers. Ze hebben ruim 6 maanden lang het stadje La Paz bezet kunnen houden en pogingen om de stad terug te nemen door de overheersers werden succesvol afgeslagen. Haar sterfdag, 5 september, is daarom uitgeroepen tot de Nationale Dag van de Inheemse Vrouw. Deze dag wordt voor het eerst in Suriname herdacht. Audrey Christiaan, voorzitter van het inheems platform ESHV, zegt dat de inheemse nog steeds strijd voeren voor erkenning en gerechtigheid. 5 september staat dus in het teken van de inheemse vrouw die strijd moet leveren voor overleving, voor overwinning, voor erkenning van hun basisrechten. We gaan zo met die een ceremonie houden. Maar voordat we verder gaan, wil ik toch wel even gedenken alle inheemse gevallenen die hier op Surinaams grondgebied hebben gestreden en zijn gedood, zoals Kaitushi, Aribari, Tonai, Amasabo, alle grote leiders die er zijn geweest en die hebben gestreden tegen de onderdrukking en waarvan er heel weinig bekend is in Suriname. Er moet een aanvang gemaakt worden, zodat Suriname ook de helden gaat waarderen die zijn gestorven voor Suriname, voor behoud van onafhankelijkheid, voor behoud van vrede, voor behoud voor tegen onderdrukking, tegen slavernij. Suriname moet ertoe overgaan om deze helden te erkennen en ze een goede plaats te geven, zodat mensen ook die erkenning naar hun toe kunnen brengen. En zodat er ook erkenning komt naar de verschillende volken die hebben gestreden voor Suriname. Daar moeten wij naartoe gaan. Audrey Christiaan, voorzitter van het inheemse platform ESHV. Dit platform heeft samen met de Amazonepartij Suriname, Alchemia Foundation en City Sranang gisteren de sterfdag van de vrijheidsstrijder Bartolina Sisa herdacht.